Goedenavond allemaal en welkom bij Moneybird Live. Het gaat echt heel goed als ik het knopje niet indruk om het geluid aan te zetten. Dus ik ga nog een keer beginnen. Dit is een goede start van de laatste keer dat wij samen de live sessies doen. Goedenavond allemaal, welkom bij Moneybird Live, zei ik net toen de microfoon nog uitstond. Wij gaan vanavond een live sessie geven over tips voor je boekhouding. 10 tips om ze even te tellen. En nu met geluid gaan we zo rustig van start, terwijl iedereen rustig binnendruppelt. Er zijn heel wat mensen aanwezig, dus dat is leuk om te zien dat jullie met zoveel aanwezig zijn. Dat gaat helemaal goed komen zo. Ik zie veel goedenavonden en dat het geluid nu goed is. Dus dat is hier mooi. Jullie kunnen een berichtje sturen in de chat, die krijgen wij binnen. Jullie kunnen elkaar niet zien, maar wij krijgen ze allemaal binnen. Ik zie een leuke vraag, willekeurige leuke vraag alvast langskomen terwijl ik lees maar of ik al vader ben geworden. Ja, ondertussen wel, dat is alweer 4 maanden geleden zelfs. Lekker mama. En jij bent mama geworden, daarom was jij ook een tijd er niet, dus we hebben het druk gehad. Maar die van mij, Tijmen, is alweer 4 maanden oud. En Tobias is 5 maanden. Is al 5 maanden weer, dus dat gaat alweer op. Maar inderdaad, er was een sessie in september of augustus, eind augustus, dat het een beetje spannend was bij mij. Dus, leuk, ik zie allemaal felicitaties. Nou, dat is ook leuk om te lezen. Leuke vulling om eventjes de sessie te beginnen en iedereen de kans te geven om op te starten. Ik zie het langzaam nog steeds wat mensen binnendruppelen. Maar ik ga eens eventjes kijken naar wat wij vanavond gaan doen. Ik zal even mijn sheet openen. Even kijken. Moneybird Live dus. Nou, om te beginnen, wie zijn wij? Loes, dames eerst. Hi, ik ben Loes. Ik zal het even uit doen, kom zelf op. Ik werk op de marketingafdeling. Ik ben verantwoordelijk voor content, onder andere. En ik help Edwin vandaag bij de live sessie. Dus ik doe de ondersteuning, zet de vragen door. Dus als je vraag niet beantwoord is, dan kun je onder andere mij op de kop geven. Yes. Dat is altijd fijn dat je mij daar niet op de kop voor geeft. Ik ben dus Edwin. Ik ben een van de eigenaren en oprichters van Moneybird. Alweer 14 jaar geleden begonnen. Vanuit mijn studie toen. En wij bouwen hier vanuit Enschede in het kantoor hier. Bouwen wij met een groot team, ongeveer 40, 45 man, aan Moneybird. Deels marketing. We hebben ook natuurlijk sport klaar zitten om vragen te beantwoorden. We werken met een groot team aan het product om het product te blijven verbeteren. Daar ook continu mee bezig. Het kantoor is overigens nu in deze coronatijden nog wel relatief leeg. Dus dat is leuk om hier weer een keer te zijn. Voor mij is het de eerste keer dit jaar. Het is leuk om even hier weer te zijn. In ieder geval voor de live sessie. Dat gaan we dus doen. Live sessie vanavond. We hebben tips voor je boekhouding. Dit is een sessie waar we iedereen een uitnodiging voor gestuurd hebben die in Moneybird werkt. Want we kunnen ons voorstellen dat aan het begin van een nieuw jaar het fijn is om even te kijken wat kun je nog beter doen in je boekhouding dit jaar. Wij gaven in het verleden ook wel wat meer introductie-webinars. We gaan dat vanaf februari iets anders inregelen. Maar mocht je dus net begonnen zijn met Moneybird, dan raad ik je aan om ook dat even in de gaten te houden. Dan geven we iets meer een rondleiding door de boekhouding heen om te kijken waar je zoal mee rekening moet houden. Er staan ook nog wel een aantal afleveringen van op YouTube die je eventueel terug kunt kijken, maar er volgen dus ook nieuwe in februari. Dus vanavond tips voor je boekhouding, geschikt voor mensen die net begonnen zijn, maar zeker ook mensen die al even in Moneybird werken. Even vooraf nog praktisch, je kunt dus je vragen stellen via de chat. Wij markeren die vraag, mijn collega's Lisbeth en Laurie, die lezen op de achtergrond mee, die zullen heel veel vragen gaan beantwoorden via de chat. Maar Loes die pakte dus af en toe een vraag uit en die zet ze voor mij klaar, zodat ik die live kan beantwoorden. Het kan zijn, het is best een druk bezochte sessie, heel leuk, maar het kan zijn dat we vragen over het hoofd zien, omdat het best snel gaat soms. Mocht je toch geen antwoord gekregen hebben, stuur hem alsjeblieft nog een keer. Dat kan je doen via het helpcentrum, dat staat rechtsonder in beeld in je account. Ja. Of je kunt een mail sturen naar support@moneybird.com. Daar had iemand verstaan dat je oplichter zei in plaats van oprichter. Oplichter van Moneybird. Oplichter van Moneybird. Nee, liever niet. Ik ben de oprichter met een r. Ik zal beter articuleren. Ja. En dan, de founder van Moneybird. Dat is de Engelse term die minder verschillende interpretatie heeft. En ik zag net ook al een vraag langskomen. Kan ik hem na afloop terugkijken, deze sessie? Ja, dat kan. Mocht je nou eerder weg moeten of mocht het toch iets te snel gaan, dan kun je hem dus rustig terugkijken nog een keer. En daarvoor ontvang je automatisch een e-mail na afloop van de sessie. Ja, we kregen ook een vraag van Lennart of ze de vraag gewoon kunnen inkloppen om achter het onderwerp van het spreken. Ik zou verwachten
tot de 10 onderwerpen die we spreken. Ja, ik zal even vertellen welke we hebben. Ja. Dan kun je een beetje inschatten wanneer je vraag het beste van toepassing is. We hebben niet altijd tijd voor heel veel brede vragen. Misschien als we aan het eind van de sessie wat tijd over hebben, dan doen we dat nog. Maar ja, als je vragen hebt over het onderwerp, dan is het handigste, het leukste om dat op dat moment even te behandelen. Zeker omdat er veel mensen kijken, dus dan kunnen we niet zo heel specifiek op andere vragen ingaan. Nog heel even voor de mensen die dus nu nog niet helemaal opgestart zijn, werkt je beeld of geluid niet, dan kun je dus bovenin bij tandwiel je verbinding testen en eventueel de output wijzigen. Of proberen via een andere browser deel te nemen. Dus dat even nog een tussendoor. Nou, dan even welke 10 tips heb ik, zodat je een beetje kunt zien wat er aankomt vandaag. En ook dus inderdaad, als je vragen hebt, ik neem tussendoor de tijd om de vragen even te behandelen. Mijn eerste tip gaat over het gebruiken van categorieën in MoneyWord. Dan wil ik even laten zien hoe je uren kunt registreren en hoe je die kunt factureren. Dat is een onderdeel wat nieuwer is in MoneyBird, dus nog niet heel veel mensen maken daar gebruik van. En dat kan wel heel handig zijn. Mijn tip 3 is het gebruik van projecten. Dat is ook iets wat nog niet zo heel lang in MoneyBird zit, maar wat wel heel nuttig kan zijn voor goed inzicht in je boekhouding. Vervolgens de periodeselectie op facturen, hoe je die kunt toepassen. We gaan even wat laten zien over het versturen van facturen via Peppol, via het factuuruitwisselingsnetwerk. Hoe je snel je inkoopfacturen in MoneyBird krijgt, hoe je dat het beste kunt inregelen voor het nieuwe jaar ook. De automatische contactdetectie die we doen op inkoopfacturen en vooral ook als je daar wat problemen mee hebt, hoe je die het beste in kunt regelen. Dan gaan we even kijken naar het koppelen van banktransacties en vooral ook hoe je dat kunt automatiseren voor het nieuwe jaar. Ik ga even wat melden over de elektronische btw-aangifte, hoe die in elkaar zit. En dan, ik zie dat tip 10 er niet meer op staat, maar ik wil nog kort even wat zeggen over de jaarafsluiting en waar je rekening mee moet houden. Dus dat gaat tip 10 zijn. Nou, daarmee weten jullie ongeveer wat er langs gaat komen. En dan laten we lekker van start gaan met de eerste tip, want dan houden we lekker veel tijd over voor vragen. Tip 1 dus is voor mij het gebruiken van categorieën. En categorieën, of ook wel grootboekrekeningen genoemd in boekhoudkundige termen, die zorgen ervoor dat je extra inzicht krijgt in je boekhouding. In wat voor geldstromen er door je bedrijf heen gaan, wat voor omzet en wat voor kosten er door je bedrijf heen gaan. En dat beetje extra inzicht, dat kan heel waardevol zijn als je later naar je resultatenrekening gaat kijken of naar je balans gaat kijken. Om te zien hoe het met je bedrijf gaat en of je misschien ergens kunt optimaliseren. En het is goed om aan het begin van het jaar misschien even na te denken, hoe heb ik mijn categorieën vorig jaar gebruikt? En zou ik misschien bepaalde inzichten die ik vorig jaar gemist heb, dit jaar wel graag willen hebben? Dus dat is de reden waarom het een goed moment is om daar even bij stil te staan. Ik ga eens even kijken of ik mijn scherm kan delen met jullie. Dan laat ik even zien hoe je die categorieën inregelt. Want we laten het ook vooral lekker zien natuurlijk, zodat jullie het ook kunnen bekijken. Ik zit hier in een MoneyBird administratie en ik zit op de rapporten. En daar heb ik een aantal verschillende rapportages. En ik klik voor nu even door naar de resultatenrekening. Nou, daar zie je dat ik in deze periode een webinar webinar omzet en marketingkosten gehad heb. Dat is op dit moment één groot bedrag, die 300 euro, die 240 euro. Maar ik zou dat graag wel verder gaan uitsplitsen voor het volgende jaar. Dus ik ga even wisselen, ik ga dat even per jaar bekijken. Dat zou ik eventueel per jaar kunnen bekijken. Het geldt ook voor marketing. In dit geval ook de marketing heb ik allemaal op één hoop staan. Maar stel je voor dat je nu een nieuwe omzet hebt die je wilt uitsplitsen. Of dat je misschien je marketingkosten wilt uitsplitsen. Dan kun je daarvoor dus je extra categorieën gebruiken. Dit was vorig jaar dus. Hier zie je dat ik ook al wat voor januari ingevoerd heb. Die wil ik dus nu gaan uitsplitsen, die wil ik gaan verbeteren, zodat ik dat uitgesplitst op mijn resultatenrekening krijg. Moeten we even extra categorieën aanmaken en moeten we dus ook de facturen die al ingeboekt zijn eventjes wijzigen daarvoor. Daarvoor ga ik even naar de instellingen toe. Je ziet nu nog wat een ouder scherm van MoneyBird. Hier ook in het nieuwe scherm ga je ergens categorieën vinden. En vervolgens kan ik hier aangeven dat ik een losse categorie wil toevoegen. Voor omzet zijn dat vaak losse categorieën. En dan geef ik aan dat ik in dit geval ook webinar consultancy ga doen. Ik kan er eventueel voor kiezen om dat zelfs onder webinar te hangen. Zodat duidelijk is dat het dus een uitsplitsing van webinar is. Dat ga ik dus voor consultancy doen. En ik ga ook dit jaar ook software verkopen voor webinars. Dus ook die voeg ik toe en daarvoor ga ik ook onder webinar hangen. En dan heb je dus de mogelijkheid om die te gebruiken in de software. Nou, dat ga ik ook eventjes nu aan de kostenkant doen.
Want ik wil mijn marketingkosten ook uitsplitsen. Ik ga dit jaar wat kijken, wil ik in de gaten houden hoeveel ik uitgeef aan Google AdWords. En de tweede is dat ik wil kijken hoeveel ik aan social media uitgeef voor marketing. Nou, als je die categorieën dus aangemaakt hebt, dan worden ze beschikbaar op de facturen. Maar het is nog wel even belangrijk dat je dus die facturen gaat wijzigen en die dus nu al ingeboekt zijn. Dus daarvoor ga ik nog even terug naar die rapportages en open ik even de resultatenrekening weer. En dan ga ik even beginnen met de omzetfacturen. Als ik op het bedrag klik, dan kun je in één keer ook zien welke facturen daar opgeboekt zijn. Nou, in dit geval gaat het gelukkig nog maar om één factuur. Die factuur is al wel verzonden, maar omdat je alleen de categorie gaat wijzigen, is het geen enkel probleem om die factuur nog aan te passen. Dat is alleen iets interns. Het is wel even goed om zeker te weten dat je die wijziging wilt maken. Dus daarom staat deze waarschuwing in beeld. Maar je kunt in dit geval dus veilig verder gaan met bewerken. Nou, dan ga ik hiervoor kiezen, omdat dit consultancy is, ga ik consultancy selecteren. En omdat het tweede software is, ga ik daar software selecteren. En als ik dan op opslaan klik, dan kun je zien aan de zijkant ook dat er dus één regel op consultancy staat, op de categorie consultancy, en de andere staat op de categorie software. Nou, en als we dan teruggaan naar de rapportages. Dan zie je nu dat die €480 er nog steeds is, maar er is nu een opsplitsing ontstaan tussen consultancy en software. Waardoor ik dus heel goed in de gaten kan houden hoe zich dat over het jaar heen gaat verhouden. Nou, hier zijn twee losse inkoopfacturen. Eentje van Google die te maken heeft met Google AdWords natuurlijk. Dus die ga ik even wijzigen. En de tweede die dan nog overblijft is de LinkedIn-factuur. En dit is social media van LinkedIn. En als ik dan nu terug ga, dan is ook dit uitgesplitst. Nou, dit zijn natuurlijk maar enkele facturen, maar over de loop van het jaar zouden er natuurlijk best wel meer facturen kunnen komen. En zo heb je dus over het einde van het jaar een volledig overzicht hoeveel je aan totaal marketing uitgegeven hebt en hoeveel je per marketingkanaal uitgegeven hebt. En dat is heel waardevol. Je kunt op die manier dus meerdere categorieën aanmaken, eventueel ook onder elkaar als subcategorieën. En dat geeft gewoon een heel mooi overzicht voor je boekhouding. Dus dat was mijn eerste tip. Ik zie ook wel een paar vragen binnenkomen. Lennart die vraagt nog, zijn dit categorieën die alle bedrijven kunnen gebruiken of kun je ze zelf aanmaken? We hebben in Moneybird een reeks standaard categorieën zitten. Dat zijn echt veel gebruikte categorieën of categorieën die specifiek voor bepaalde scenario's in je bedrijf gelden. Die zijn ook gekoppeld aan het register grootboekschema, het RGS. Maar je hebt ook dus de mogelijkheid om losse categorieën aan te maken die je helemaal naar eigen wens kunt indelen zoals jij dat wil. Lennart die vraagt ook nog of ouderwetse grootboekrekeningen dus ook categorieën zijn. Dat klopt, wat je gezien hebt zijn eigenlijk grootboekrekeningen, maar wij noemen dat categorieën, omdat voor ondernemers die vooral met onze software werken, de term categorie veel logischer is dan grootboekrekening. En Elmer die vraagt ook nog in dezelfde trant of dit kostenplaatsen of kostensoorten zijn. De term kostensoorten in de boekhouding ken ik niet helemaal, maar het zijn in ieder geval geen kostenplaatsen, want dat zijn onze projecten waar ik straks nog wat over ga vertellen. Dit zijn echt dus de grootboekrekeningen en dat zou je kunnen zien als kostensoorten. Carlo die vraagt nog over categorieën. Als ik een factuur betaal met twee verschillende regels voor verschillende categorieën en er is één algemene kortingsregel, dan moet ik die kortingsregel dan splitsen. Dan kloppen de regels niet meer met de scan. In dat geval zul je inderdaad even moeten kijken waar die korting op van toepassing is. En of je dan dus de korting zelf van een van de twee regels afhaalt. Of dat je inderdaad losse regels toevoegt voor die korting om dat te verrekenen. Het is niet altijd mogelijk om dat helemaal één op één over te nemen. Omdat soms inderdaad die korting per regel verwerkt is. Terwijl je die niet op een regel bij Moneybird kunt toepassen. En Robert vraagt nog of het al mogelijk is om in de categorie ook in de uren al aan te geven. De categorie zelf niet specifiek, dan gaat het voornamelijk om projecten. Maar wij koppelen aan uren koppelen wij geen categorie nog. Er zijn nog wel meer vragen binnengekomen. Die zijn veel van hetzelfde soort. Okay. Dus heel veel over grootboek of belasting. Ja. Dus volgens mij heb je al een groot deel behandeld.
prima, dat geeft dan een goede dekking van wat de vragen waren. Ja, er komen overigens heel veel vragen binnen. Laurie en Lisbeth doen hun best om zoveel mogelijk te beantwoorden. Ik lees ze ook allemaal door. Maar als je ze stelt per onderdeel, dan is het voor ons wat makkelijker om ze te behandelen. Anders moet ik helemaal terugscrollen. Dus de kans groter dat je ze over het hoofd ziet, inderdaad. Ja. Maar dat waren in ieder geval nu de meest gestelde vragen over categorieën. Die heb ik binnengekregen hier, dus die heb ik behandeld. En als er straks nog vragen zijn over categorieën, dan kan dat natuurlijk nog steeds. Voor nu ga ik even naar tip 2, namelijk uren registreren en factureren. Dit is dus een onderdeel wat nog niet zo lang in Moneybird zit. En we hebben dus de ervaring dat ook nog niet alle ondernemers weten dat dit mogelijk is in Moneybird. We hebben dus een aantal jaar geleden urenregistratie toegevoegd aan Moneybird, omdat het voor ondernemers heel waardevol kan zijn. Enerzijds omdat je soms een urencriterium bij moet houden vanuit de Belastingdienst. Maar anderzijds omdat het ook heel prettig is voor jezelf om te weten waar je tijd in gaat zitten. En op deze manier ook je uren heel snel kunt factureren binnen Moneybird. Dus dat is iets wat ik graag even laat zien, om te laten zien hoe handig dat kan zijn. Ik open daarvoor weer even mijn scherm. Ik ben nu naar het tabblad uren gegaan in Moneybird. En daar kan ik mijn uren bijhouden. Er zijn wat verschillende manieren om dat te doen. Maar om te beginnen ga ik eventjes een project aanmaken, want we willen wel graag gelijk die uren op het goede project gekoppeld hebben. Op dit scherm kan ik een project toevoegen. In dit geval ga ik een project draaien voor... Voor die webinar consultancy. En ik ga in dit geval een project doen wat een fotografie webinar is. Daar die sla ik op, dat projectnaam. Dus het is dus mogelijk om meerdere projecten te laten lopen tegelijkertijd. En nu kan ik hier mijn uren gaan registreren. Ik heb in dit geval gisteren al een aantal uren gemaakt. Dat is leuk, want het is vorig jaar opgenomen, dus dit is eigenlijk vandaag. En ik heb gisteren van 3 tot iets over 6 heb ik gewerkt. Heb ik de voorbereiding gedaan voor de webinar. Ik geef daarbij aan dat ik dit voor Loes gedaan heb. En ik selecteer dus dat project die we net aangemaakt hebben. Nou, dit zijn declarabele uren. Dat betekent dat ze dus ook straks meegenomen worden in de facturatie. Dus dat is dat zijn de uren van gisteren. Nou, als ik dus nu naar vandaag ga, dan kan ik ook vandaag mijn uren opgeven. Ik ben dus nu moet nog het script uitwerken. En ook dat doe ik dus voor Loes. En in dit geval geef ik dus nog geen eindtijd op. Dus dat betekent dat er nu een timer gestart is die je ook rechtsboven in beeld kunt zien. En die blijft dus lopen zolang ik aan het werk ben. En die kun je stoppen op het moment dat je weet dat je klaar bent. Maar zo kun je dus ook makkelijk tijdens je werk de tijden bijhouden en automatisch goed registreren. En hoef je dus dit niet altijd achteraf bij te houden. Dus die timer die loopt nu. Ik zal hem even laten lopen voor een goede registratie. Wanneer iets declarabel is of niet, hangt er dus in dit geval vooral vanaf of de facturen of de uren meegenomen worden op facturen uiteindelijk. Alle declarabele uren die worden meegenomen op facturen en alle niet declarabele uren worden niet meegenomen. Dus dat is het vinkje declarabel wat je ziet. Ik heb dus die uren nu ook geregistreerd en ik zal nu even laten zien hoe ik die uren nou op een factuur kan gaan krijgen. Ik heb in dit geval dus 3 uur en 11 minuten geregistreerd in totaal. Binnen deze week. Nou, als ik nu op factuur toevoegen klik, dan kan ik dus helemaal gaan selecteren voor wie ik de factuur wil gaan maken. Nou, in dit geval is het tijd om Loes een factuur te gaan versturen. Vervolgens kan ik gaan selecteren welke uur ik wil factureren. Daarbij houdt Moneybird natuurlijk bij welke uren ook allemaal al gefactureerd zijn, zodat er niet dubbel gefactureerd wordt. En ik kan hier eventueel ervoor kiezen om ze allemaal samen te nemen op één factuurregel of ze allemaal uit te splitsen. En eventueel daar ook bepaalde gegevens bij op te nemen, bijvoorbeeld wie de uren gemaakt heeft en voor welk project. Nou, als je dan nog een keer doorklikt, dan krijg je dus een conceptfactuur te zien met aan Loes. Waarbij dus staat dat ik voor welk project en omschrijving dat ik bepaalde uren gemaakt heb. En dat is allemaal netjes bij elkaar opgeteld.
En op dit moment kun je dan de factuur gaan versturen. Als je nu hier kijkt, dan zie je dus ook dat de uren al een conceptfactuur hebben. Dus dan kun je zien dat dus die uren klaarstaan om verzonden te worden. Natuurlijk op het moment dat we de factuur verzenden, dan zal die veranderen van conceptfactuur naar verzonden. Zodat je helemaal precies weet wat wel en niet gefactureerd is. Dus dat zijn uren in Moneybird, het bijhouden en het factureren. Dat is wat ik erover wilde vertellen, even spieken. Even teruglezen hoor. De vraag is ook nog, Lennart die vraagt nog of de niet-declarabele uren ook op de factuur komen te staan. Uit mijn hoofd, misschien weet Loes dat beter, worden de niet-declarabele uren nooit weergegeven. Dat is ook geen optie, toch? Je zou ze erop kunnen zetten en dan uiteindelijk op nul zetten op je factuur. Ja, als je ze inderdaad, maar dan moet je wel declarabel aanvinken. Ja. Maar zodra je dat uitvinkt, als ze niet declarabel zijn, dan worden ze dus wel geregistreerd. Dan staan ze dus wel bij het project en bij het contact. Maar dan worden ze nooit meegenomen op de factuur. Goed is om het eventjes te mailen naar support@moneybird.com. Een feature request kun je altijd mailen. Dus als wij met de verdere ontwikkeling van uren bezig gaan, dan weten we ook waar jullie wensen zijn. Ja, inderdaad, goede aanvulling. Dat is eigenlijk vergelijkbaar met wat Maud vraagt. Is het mogelijk om een fase of activiteit toe te voegen, net zoals een contact en een project? We begrijpen inderdaad dat er veel manieren zijn om onderscheid te maken tussen verschillende onderdelen binnen een project. Wij hebben ervoor gekozen om een redelijke kleine set te implementeren in de eerste versie. Omdat we ook niet een heel uitgebreid projectmanagement tool willen worden. We zijn natuurlijk primair een boekhoudpakket. Dus dit zit er nu nog niet in. Maar stuur ook vooral inderdaad jou de situatie waarin je dit nodig zou hebben. Dan schrijven wij dat op en dan kunnen we bij doorontwikkeling van uren en andere onderdelen van Moneybird kijken of we er misschien iets mee kunnen doen. Mark die vraagt nog of het mogelijk is om alleen een aantal uren in te geven. Weet niet helemaal in welke context je dat bedoelt, want het is wel handig om daarbij ook een contact en een project te selecteren. Het project is overigens optioneel, dus dat is niet per se nodig, maar een omschrijving bijvoorbeeld is natuurlijk wel handig om te weten wat je gedaan hebt. Dus dat is wat ik even opmaak uit jouw vraag nu. De Michiel die vraagt nog wat het invullen van het budget bij het aanmaken van een project is. Nou, daarmee kun je dus in de gaten houden of het aantal uren dat geregistreerd is binnen dat project ook binnen budget vallen of niet. Dat wordt zichtbaar gemaakt zodat je dat goed in de gaten kunt houden. Tom die vraagt dus ook nog of er ook een project aangemaakt moet worden. Volgens mij is dat niet per se nodig. Je kunt ook prima alleen op een contact schrijven. Het is natuurlijk wel handig om een stukje extra inzicht. Ik ga ook straks laten zien waarom het handig is om met projecten te werken. Maar als dat niet van toepassing is voor jouw bedrijf, dan kun je dat achterwege laten. Jelle vraagt nog of het mogelijk is om een tijdsregel ook later van datum te veranderen. Dat is niet mogelijk helaas. Je zult hem altijd dan even op een nieuwe datum moeten registreren. Het is niet mogelijk om daar de datum nog van te wijzigen. Aniek die vraagt of het nodig is om ingelogd te blijven. Of kan het registreren of een timer ook via de app. In onze mobiele app zit de timer ook uit mijn hoofd. Ik moet eerlijk zeggen, ik gebruik uren zelf niet, omdat ik geen urenbusiness heb. Dus, maar volgens mij zit ik gebruik de app heel weinig. Ja, dus het is... Volgens mij zit die zeker in onze app. We hebben niet iets van zeg maar, een stukje software op je computer, zeg maar, wat je soms bij andere software wel ziet. Je zult Moneybird inderdaad wel... Dank je, Emiel. Het zit in de app. Zit in de app. Nou kijk, perfect. Het zijn er sommige onderdelen. Wij hebben hier bij Moneybird een bedrijf waar we nauwelijks urenregistratie doen. En bij mijn personal holding ook niet. Dus dit is een onderdeel van Moneybird dat ik zelf niet zoveel gebruik. Maar dat is leuk om dat te regelen. Nou, fijn dat jullie meedenken. Francis vraagt ook, als ik de timer vergeet, kun je dat dan corrigeren? Ja, in dat geval kun je beginnen met de uren registreren. Kun je ook zeggen van, ik ben eerder begonnen met werk. Ik ben al een uur geleden begonnen. En dan geen eindtijd invullen. En dan begint de timer dus op een hoger aantal te lopen. Dus dat weet ik wel. En declarabel, veranderen van declarabel naar niet declarabel, dat is ook mogelijk. Ja, we krijgen nog meer vragen over de aanpassen achteraf. Je kunt het achteraf inderdaad aanpassen. Ja. Dus ik heb ze niet allemaal als vragen. Ja, heel goed. En Erwin die heeft ook nog meer iets van een feature request van ik zou graag de uren willen kunnen afvinken, ook als je ze niet op een factuur zou zetten. Wij gaan er echt vanuit dat de uren gefactureerd worden, dus op die manier vinken wij ze af. We hebben helaas geen mogelijkheid om ze op een andere manier af te vinken in de software. Dat is niet een combinatie. Een toevoeging op die declarabele uren. Ja. Die niet declarabele uren op de factuur. Ja, precies. Ja. Duidelijk.
Oké. Dat waren veel vragen, maar het is ook een drukke live sessie, dus ik snap dat er veel vragen binnenkomen die vast op elkaar lijken. Aloes, de uitdaging om daar een samenvatting van te maken voor mij. Ja. Maar ik hoop dat hier in ieder geval wat meer vragen beantwoord zijn vanuit jullie. Dan ga ik even door naar tip 3, het gebruik van projecten. Dit is ook iets wat wij samen met Uren geïntroduceerd hebben, maar het is op andere manieren ook heel nuttig. Projecten en boekhouders of mensen die iets meer in de boekhouding zitten, die kennen ze ook wel als kostenplaatsen. Dat is een mogelijkheid om eigenlijk een selectie te maken van je boekhouding, om te kijken hoe dat ervoor staat. En bijvoorbeeld ook een resultaatrekening op te vragen voor een project, zodat je weet of je voor dat project winst of verlies gedraaid hebt. Dus er zijn op meerdere manieren interessant. Dus ik laat even zien, ook op basis van wat we net gedaan hebben, wat voor inzicht je daaruit kunt halen. Nou, we hebben net die factuur aangemaakt voor die webinar fotografie en die consultancy op basis van die uren. En daar is ook netjes automatisch die categorie aangekoppeld. Daar is ook netjes het project aangekoppeld, dat moet ik zeggen. Die webinars fotografie project is daar aangekoppeld. Dus op het moment dat ik die factuur nu ga versturen, zal die ingeboekt worden op die categorie ook. Ik zal hem even handmatig verzenden, dan hoef ik geen e-mailadres in te vullen. Nou, dan ga ik ook nog eventjes naar inkomen toe. Want daar heb ik een factuur klaarstaan. Ik heb namelijk hulp gehad bij het script uitwerken van iemand. En die heeft daarvoor 1,5 uur gefactureerd voor een bepaald bedrag. Dat staat in dit geval onder de categorie inkoopdiensten. Maar dat is voor het project waar ik dus net de factuur ook voor verzonden heb. Dus het is interessant om te kijken hoe dat project uitpakt qua winstgevendheid, als ik deze uren daar ook bij naast zet. Dus daarvoor selecteer ik ook op de inkoopfactuur het project. Dat kun je hier aan de zijkant dus ook zien. Dus die is nu ook geselecteerd op die inkoopfactuur. Nou, als we dus nu naar de resultatenrekening toe gaan, dan zie je daar de resultatenrekening eigenlijk zoals we die in zijn totaliteit al gezien hebben. Daar staat inkoopdiensten dus ook als directe kosten. Dat zijn de kosten die ik gemaakt heb om die omzet te realiseren. Maar hier staan natuurlijk allemaal andere dingen ook tussen die helemaal niks met het project van doen hebben. Dus ik kan hier dan niet in één oogopslag zien of mijn project goed gedraaid heeft. En als ik nu het project wijzig naar webinarfotografie, dan zie ik hier dus nu alleen de omzet en alleen de directe kosten en kosten van het project zelf. En in dit geval zie ik dus dat ik €191 heb mogen factureren, dat er €75 inkoop geweest is. Dus dat het voor mij nog een winstgevend project geweest is. Maar dit is dus die dwarsdoorsnede van je administratie die je kunt opvragen als je dus met projecten werkt. Zelfs dus als je niet met uren per se werkt, maar misschien ook met inkoop en verkoop van bepaalde zaken, dan kan het handig zijn om projecten daarvoor te gebruiken. En op die manier dus meer inzicht te krijgen hoe dat loopt. Dat was het projectenverhaal. Ik zie daar nog geen vragen over binnenkomen, dus dat is duidelijk. En als er toch nog vragen zijn, dan horen we het natuurlijk graag. Dan ga ik snel verder met tip 4. Dat is periodeselectie. Het is mogelijk om in de resultatenrekening bepaalde kosten of omzet uit te smeren over een langere periode. En het allermakkelijkste begrijpen voorbeeld hiervan is de huur van bijvoorbeeld een kantoorpand. Stel je hebt een huurbaas die dat per kwartaal factureert, dan heb je dus eens per kwartaal zal je hoge kosten voor je huur hebben en de andere 2 maanden geen kosten. Dat is natuurlijk niet logisch, want je zit wel de hele tijd in dat kantoorpand. Dus daarom, in dat geval is het handig om een periodeselectie te gebruiken en die kosten uit te smeren over die langere periode. Nou, dat regel je dus met de periodeselector in Moneybird. En ik zal even laten zien hoe dat er uitziet. Nou, in dit geval heb ik een inkoopfactuur ontvangen van Volgehuisje vastgoed. In dit geval de huur van 6 maanden zelfs. Die staat dus nu op dit moment in 1 keer op de resultatenrekening ook. Dus als we dit even gaan opzoeken in de rapporten. We gaan een stukje naar beneden. Dan zie je dus nu in januari zie je €1800 huisvestingkosten. En in februari en maart zie je die niet. En dat betekent dus nu ook dat januari een verliesgevende maand is. Omdat er dus veel kosten in zitten. Die in 1 keer helemaal berekend worden. Dus het is in dit geval beter om dit uit te smeren over de periode dat je werkelijk in dat kantoorpand gebruikt.
Dus hiervoor ga ik de inkoopfactuur bewerken. En het is dus mogelijk om een periode te selecteren bij een, in dit geval de huur. En daarvoor ga ik dan even de periode selecteren. Van een half jaar, twee kwartalen. En dan sla ik hem op. Nou staat er nu netjes periode januari tot juni 2021. En als we dan teruggaan naar de resultaatrekening, dan zien we hier al dat de winst weer positief is. Nou, nu is voor januari staat er dus netjes 300 euro. En als je nu dus de resultaatrekening opvraagt van een langere periode, dan zie je netjes maandelijks die 300 euro terugkomen. En heb je dus dat veel beter verdeeld. Je zult het nog steeds in één keer moeten betalen. Je zult ook nog steeds in één keer daar belasting over moeten betalen. Dus voor de btw-aangifte verandert dit niks. Maar voor jouw inzicht en vooral ook voor jouw resultaten is dit de correcte manier om dit te verwerken. Dit geldt niet alleen voor inkoopfacturen, maar dit geldt ook voor verkoopfacturen. Want in dit geval, als ik mijn software, mijn webinar software ga leveren, en ik doe dat bijvoorbeeld aan, even kijken, aan Loes. En ik lever die software en ik factureer dat vooruit, bijvoorbeeld voor 6 maanden. Dan is het ook zo dat ik niet in één keer mag zeggen, ik heb die hele winst. Voor die omzet die jij maakt, zul je ook 6 maanden langer inspanning moeten doen. Dus ook die omzet moet je verspreiden over die 6 maanden. En dat geeft ook weer een beter beeld dan dat je in één keer een hele hoge winst in januari hebt. En de andere maanden misschien verlies gaat leiden. Omdat het net lijkt alsof je dan geen omzet hebt. Terwijl je er natuurlijk misschien wel voor moet werken. En de software moet leveren en de support moet leveren en dat soort dingen. Dus ook hiervoor is het handig om die periode te selecteren. Ik zal de factuur ook even verzenden, zodat we kunnen zien hoe dat eruit gaat zien. Even terug naar de resultatenrekening. En dus hierbij is ook te zien dat die software netjes 20 euro per maand is, die netjes verspreid is over die hele periode. Dus op die manier heb je het beste overzicht. Ook hiervoor geldt dus weer voor de btw-aangifte verandert er niets. Het is enkel alleen je resultatenrekening waar je dit op uitsmeert. En dit kun je ook over langere periodes doen, ook over het jaar heen wordt het automatisch geregeld. Dan staat het ook netjes op je balans natuurlijk, zoals dat hoort. Dus dat is een handige manier om dat eenvoudig te regelen. En een heel goed inzicht te krijgen hoe dat eruit moet zien. Dus dat is de periodeselectie. Ik zie daar in mijn ogen ook al een paar vragen over binnenkomen. Francis vraagt, kun je ook kosten in zijn geheel in een andere maand plaatsen? Ja, dat kan. Ik heb nu steeds een periode geselecteerd. Maar als jij een maand selecteert bijvoorbeeld, of een dag selecteert in een andere maand, dan wordt die automatisch in die maand geplaatst. Dus zo kun je dat ook wel neerzetten. Dus niet per se dat je het hoeft te verspreiden. Het kan ook zijn dat het allemaal in één maand valt. Saskia die vraagt nog ook hoe het met de btw-aangifte gaat. Nou, je bent btw-plichtig op het moment dat je de factuur ontvangt. Dus je zult in één keer dat hele btw-bedrag moeten betalen of krijg je terug, in het geval natuurlijk als het een inkoopfactuur is. Het gaat dus enkel om de resultatenrekening. Je zult ook het geld natuurlijk moeten hebben om het te betalen. Het is misschien ook niet zo'n heel erg logisch scenario dat je 6 maanden huur vooruit moet betalen. Maar het is wel de meest begrijpbare, daarom pak ik hem altijd. Maar je zult in één keer wel natuurlijk de huur moeten betalen. En de rest van de maanden heb je dat geld al niet nodig. Maar het is voor de btw maakt het dus niets uit. Website is ook altijd een goed voorbeeld. De hosting van je website. Ja, hosting van je website, ja, precies. Betaal je ook vaak voor. Dat zijn wat kleinere bedragen natuurlijk. Dus, even kijken. En Nico die vraagt nog, gaat deze verdeling ook over het jaar heen als deze doorloopt op bijvoorbeeld 31 maart jaar plus 1? Ja, dat loopt helemaal door. We zetten netjes ook het gedeelte wat over een maand heen loopt, zetten we op de balans. Dus daar kun je continu zien wat er op staat, wat er verspreid is. En als het over een jaar heen loopt, staat het dus ook netjes aan het eind van het jaar op de balans en wordt het dan volgend jaar verder geregeld. Dus dat is boekhoudkundig helemaal zoals het hoort, zeg maar. Even kijken. Michel die vraagt nog of je ook een periode kunt instellen die automatisch update bij periodieke facturen.
Een periodieke factuur, als je daar een periode op selecteert, dan zal die bij een volgende keer dat hij de periodieke factuur aanmaakt, automatisch die periode ook zoveel verschuiven, zeg maar, als de frequentie die je hebt. Dus een maandelijkse of jaarlijkse periodieke factuur die je nu voor het huidige jaar verstuurt, die zal volgend jaar voor het volgende jaar volledig verzonden worden. Dus dat wordt automatisch op de goede manier berekend. Ewald die vraagt ook of het bij het memoriaal nog mogelijk is om over het jaar uit te smeren, bijvoorbeeld bij afschrijvingen. Die optie hebben we helaas niet. Dit beperkt zich tot inkoop- en verkoopfacturen. Voor het memoriaal zitten daar nog wat haken en ogen aan over hoe je dat dan precies wegboekt op de balans in de tussentijd. Dus dat is de reden dat we het daar niet hebben. Voor afschrijvingen begrijpen we dat het heel nuttig is. En we zijn ook aan het kijken of we dat als functionaliteit aan Moneybird kunnen toevoegen. Dus dat is iets waar wel naar gekeken wordt. Ik heb hier ook gelijkmatig een vraag beantwoord. Die vroeg of het ook om verkoopfacturen ging. Ja, zowel inkoopfacturen als verkoopfacturen. En Emma die vraagt toch, het blijft gewoon wel één factuur, ondanks dat het bedrag nu verdeeld wordt over meerdere maanden. Je kunt het gewoon koppelen aan één bedrag als je het in één keer betaald of betaald krijgt. Ja, dat klopt. Het is verder één factuur. Het is enkel aan de onderkant dat het dus over meerdere periodes verspreid wordt. Dat is dus enkel de omzet en de kosten. Maar de betalingen en zo blijven verder gelijk. Dus je hebt ook niet meer werk aan het koppelen van transacties bijvoorbeeld of iets dergelijks. Oké, dat waren de vragen die ik doorkreeg van Roes over periodes. Dan gaan we naar tip 5. Dat is een tip die met een filmpje. Dat is een filmpje over Peppel. Het is belangrijk dat je facturen natuurlijk snel bij je klant krijgt. Ook als het wat grotere klanten zijn, zoals bijvoorbeeld de overheid. En er zijn steeds meer verplichtingen over hoe je facturen aanlevert, zeker ook bij de overheid. Ze willen heel graag dat je je factuur elektronisch aanlevert, zodat ze niet allemaal gegevens hoeven over te typen. En ze hebben dat het liefst ook nog dat je dat doet via het Peppel-netwerk. Dat is een manier om facturen automatisch uit te wisselen tussen boekhoudpakketten of tussen facturatiepakketten. Dat is ook iets waar we bij Moneybird veel gebruik van maken. Ook veel Moneybird-ondernemers zijn erop aangesloten. Het is een netwerk wat verder kosteloos is. Dus net zoals e-mail is het gratis om een factuur via het netwerk te versturen. Maar het zorgt er wel voor dat die factuur snel binnenkomt bij de tegenpartij. Dus het is aan te raden om je aan te melden bij dat netwerk, zodat je ook op die manier facturen kunt ontvangen van leveranciers. En ik heb dus een filmpje die bij ons op de website staat over hoe Peppel werkt. Dus ik laat mijn collega in dat filmpje even uitleggen hoe dat werkt. Simple Invoicing Full is een nieuwe en veilige manier om facturen te versturen en ontvangen vanuit je boekhouding. In deze video leggen we je uit hoe Simple Invoicing werkt en hoe je Simple Invoicing Full in Moneybird kunt gebruiken. Wanneer je een factuur per post of e-mail ontvangt, duurt het vaak enige tijd voordat deze in je boekhouding staat. De factuur moet je eerst scannen en uploaden voordat je de factuur kunt inboeken. Hierdoor duurt het soms lang voordat je administratie op orde is. Een factuur die je via Simple Invoicing verstuurt, verstuur je niet naar een e-mailadres, maar naar het KVK, BTW of OIN-nummer van je klant. In Moneybird zie je dat de factuur is afgeleverd bij je klant en dat geeft jou meer zekerheid. Facturen die je verstuurt of ontvangt via Simple Invoicing Full worden rechtstreeks uitgewisseld tussen jouw boekhoudpakket en het boekhoudpakket van je klant. Facturen die via Simple Invoicing worden uitgewisseld, hoef je dus niet meer over te typen en dat is wel zo handig. Help jezelf en andere ondernemers door je aan te sluiten bij Simple Invoicing Full. Hierdoor word je via het KVK-nummer van je bedrijf bereikbaar om rechtstreeks e-facturen te ontvangen. Daarmee helpen we elkaar om onze administratie beter op orde te hebben. Zo, dat was de uitleg over Peppel van onze collega Ria. Ik zat ondertussen even mee te lezen met de vragen, dus ik zag dat er al wat vragen binnengekomen zijn. Even belangrijk vooraf, je moet je dus aanmelden voor Peppel. Dan krijg je dus automatisch bij facturen die je verstuurt ook de melding te zien als de klant die factuur graag via Peppel wil ontvangen. Dus het is iets wat je automatisch gaandeweg bouwt het netwerk zich uit, zeg maar.
Dus op die manier kun je er heel laagdrempelig mee beginnen. Henk die vraagt nog, waar zit het winstmodel dan van Peppel? Peppel is een standaard wat onder andere door de overheid wordt gefinancierd en ondersteund. Dus we hoeven niet per se geld eraan te verdienen. Het grootste gedeelte is ook gedecentraliseerd. Dus wij hosten daar ook een klein stukje van, maar wij vinden het belangrijk om dat gratis te doen. Maar bijvoorbeeld bij de overheid, daar zijn service providers die daar natuurlijk wel geld voor vragen. Maar wij hebben ervoor gekozen, omdat we het belangrijk vinden om dit netwerk in te zetten, ook voor kleine ondernemers, om dat gratis aan te bieden, omdat het ons ook verder dus niks kost. Dus daar zit voor ons geen winstmodel achter. We vinden het vooral belangrijk dat de adoptie zo groot mogelijk is. Even kijken. En dan vraagt Jan nog, de factuur van Moneybird. Het Moneybird abonnement zou via Peppel gekoppeld moeten gaan worden. Maar op een manier gaat dat niet. Dit gaan we aanpassen, daarom had ik hem ook eventjes eruit gepikt, Jan. We gaan vanaf nu facturen van Moneybird zelf in de boekhouding zetten. Dat gaat niet meer via Peppel, omdat we dit voor alle klanten willen gaan doen. Niet alleen de klanten die bij Peppel aangesloten zijn. En we gaan er dan ook voor zorgen inderdaad dat die factuur beter gekoppeld wordt aan de transactie voor die factuur. Zodat je daar verder geen omkijken meer naar hebt. Want we weten inderdaad dat dat niet helemaal automatisch gaat altijd. En dat is natuurlijk jammer voor iets wat wel maandelijks terugkomt. Sharon die vraagt eigenlijk nog wat ik net zei. Check je zelf bij de opdrachtgever of ze aangesloten zijn bij Peppel of kun je dat ergens checken. Zodra je bij een contact een KVK-nummer invult bijvoorbeeld, dan kunnen wij in de centrale database van Peppel controleren of iemand op dat KVK-nummer ergens die factuur wil ontvangen. En dan zul je dus dat automatisch ook bij het versturen van de factuur zien als hint van verstuur deze via Peppel, want dat is de manier. In het filmpje zit hier en daar ook trouwens ook nog Simpler Invoicing. Dat was de oude naam van Peppel. Daarom versprak ik me net zelf ook nog. Maar het is dus inderdaad iets wat je zelf de software herkent wanneer je het op de goede manier moet versturen. Saskia die vraagt of er nog nadelen zijn aan Peppel. Die zijn er verder niet. Wat ik zei, er zijn geen kosten. Die factuur staat gelijk goed in de boekhouding, is geautomatiseerd uitgewisseld. In veel gevallen beloven partijen ook dat ze dan sneller hem gaan betalen dan dat ze hem handmatig moeten verzenden of moeten verwerken. Dus wat dat betreft zijn er vooral heel veel voordelen aan. Ik zou het zeker aanraden. Ik wissel op die manier zelf ook liefst mijn facturen uit met mijn leveranciers. En Richard die vraagt nog, hoe boek je een ontvangen factuur via Peppel? Eigenlijk komt zo'n Peppel factuur op een vergelijkbare manier binnen als je bijvoorbeeld een factuur doorstuurt per mail of een bonnetje inscant. Hij komt als nieuwe factuur in je boekhouding te staan. Met als voordeel dat er factuurregels er al in staan, dat de bedragen er al in staan, het factuurnummer staat al goed. Dus alles is eigenlijk overgenomen. Het enige wat jij nog hoeft te doen is dat even te controleren en vervolgens op opslaan te klikken. En dan is hij verder ingeboekt. En dan kun je hem op dezelfde manier betalen en meenemen in je WTW-aangifte als een reguliere factuur. Ja. We zijn nu met 240 mensen, dus als we ons allemaal aanmelden voor Peppel, dan hebben we de wereld een klein stukje beter. Kijk, dat zou mooi zijn. Ik deel nog even een linkje naar de kennisbank. Goeie slogan van Loes. We krijgen veel vragen binnen over hoe je kunt aanmelden. Het staat in onze kennisbank, kun je mee even vinden. Dus die deel ik nu. Ja, goeie. Het staat in je scherm. Oké. Okay. Ja. Op naar tip 6. Wij gaan er lekker doorheen, maar ik zie ook ondertussen dat het al 8:10 is. Dus de tijd gaat lekker door. Tip 6 is snel facturen toevoegen. En dit is één die, we hebben het nu heel erg over verkoopfacturen, over uren, over projecten gehad. Ik wil even kijken naar inkoopfacturen nu. Je gaat door het jaar heen inkoopfacturen krijgen op allerlei verschillende manieren. Gelukkig steeds meer per mail en steeds minder per post. Maar ook wel een keer een bolletje bij een tankstation misschien, of als je ergens gepind hebt. En mijn tip voor het nieuwe jaar is, zorg ervoor dat ding zo snel mogelijk in je boekhouding staat. Want op het moment dat je die bon vast hebt, of die factuur in de hand hebt, of net per mail ontvangen hebt, hoe sneller je hem doorstuurt, hoe minder zoekwerk je hebt zodra je de btw-aangifte moet doen. Dus dat, als je een goed voornemen wil hebben in je boekhouding, zou ik zeggen, begin daar alsjeblieft mee. Ik zal even laten zien hoe je wat de opties zijn om facturen snel in Moneybird te krijgen. En dan te zorgen dat je dus minder zoekwerk hebt daarna. Eventjes mijn scherm weer delen. Om te beginnen hebben we dus de mogelijkheid om te werken met onze mobiele apps. We hebben een mobiele app voor iPhone en voor Android. Als je die downloadt, dan heb je dus die app op je telefoon staan. En daar heb je ook de mogelijkheid om met je camera een foto te maken van een bonnetje bijvoorbeeld. Dan mag je het bonnetje ook weggooien. De Belastingdienst vindt die foto voldoende bewijs van het bonnetje. Dus je kunt daarna de bon weggooien en dan staat hij dus goed en veilig in Moneybird opgeslagen. Dus dat is de eerste.
De andere optie is, als je facturen ontvangt per e-mail, dan heb je onder het apenstaartje knopje, kun je een speciaal e-mailadres vinden voor jouw administratie, waar je zo'n factuur naar door kunt sturen. Moneybird zal dan automatisch de e-mail en de bijlage opslaan. De bijlage er ook zo uithalen dat die al deels verwerkt worden in je boekhouding. En dan heb je dus ook gelijk die e-mail goed staan. Dus hoef je niet meer terug te zoeken daarna in je mailbox. Een e-mail met een factuur gelijk doorsturen, dan is dat verder klaar. En zoals je hier ook onder ziet, er staat nu voor mij ook een lijstje staan, is klaar van facturen die openstaand zijn. Nieuwe facturen komen daar automatisch bij te staan, zodat ik die kan verwerken en kan gaan betalen. Dus verzamel het zo snel mogelijk. Ik heb wel eens iemand horen zeggen, het is net als tandenpoetsen, het moet even gewoonte worden. Maar als het één keer een gewoonte is, dan vergeet je het nooit meer. Ik vind dit een hele fijne gewoonte. Ik heb hem zelf ook. En het zorgt ervoor dat ik eigenlijk nooit meer op zoek hoef naar bonnetjes in mijn portemonnee of naar facturen in mijn e-mail. Dus een tip. Karen die vraagt nog, kun je een voorbeeld geven van een mail met bijlagefactuur? Dat voorbeeld heb ik zelf even niet bij de hand, maar je kunt heel makkelijk dat zelf testen door een e-mail door te sturen naar dat adres. Dan komt die binnen en je kunt hem ook weer verwijderen via het prullenbakje. Dus als je toch zegt, het was een test, ik hoef het niet in mijn boekhouding, dan kun je hem dus ook weer verwijderen eventueel. Ik krijg van mijn boekhouder nog steeds wel, en van mijn art gallery krijg ik ook gewoon een factuur via de e-mail. Die stuur ik dan door en dan verwijder ik hem gelijk op mijn mail. Ja. Want dan weet ik dat hij in Moneybird staat en dan verwerk ik hem daar alweer. Ja. Dus dat is een voorbeeld. En Lennart die stelt nog een vraag. Kun je nog één keer zeggen over die mail? Ja, die ad denk ik dat. De knop onder inkomend. Ja. Daar kun je een knop vinden met een apenstaartje. En als je daarop klikt, dan klapt er dus het wat open. En daar kun je het e-mailadres vinden. Dus dat is inderdaad wel, daar ging ik wat snel overheen, daar heb je gelijk in. Daar kun je dat e-mailadres vinden. Die kun je dus ook opslaan in je mailprogramma bijvoorbeeld, zodat je hem altijd bij de hand hebt op het moment dat je een factuur binnenkrijgt. Oké, tip 6 was dat. Op naar tip 7. Want als je dan die facturen binnen hebt gekregen, dan wil je natuurlijk ook ze zo snel mogelijk in je boekhouding hebben. En Moneybird probeert op allerlei verschillende manieren zo slim mogelijk te zijn om te zorgen dat dat zo snel mogelijk gaat. Bijvoorbeeld als je een mail doorstuurt en we zien daar een e-mailadres in zitten van een bepaalde leverancier. En die leverancier staat ook opgeslagen in jouw contactlijst. Dan zullen we automatisch dat contact al selecteren. En als wij een contact kunnen selecteren, dan kunnen wij ook zien wat voor facturen er eerder ingeboekt zijn voor dat contact. En misschien daar al categorie van overnemen of andere gegevens van overnemen. Dus die automatische contactdetectie is iets wat veel dingen heel slim maakt. Maar het is wel belangrijk om de gegevens in je contactboek, in je adresboek, zo goed mogelijk te houden. Want als je die niet goed hebt staan of verkeerd hebt staan misschien zelfs, dan kan Moneybird die automatisch detecteren. Dus daarom is het ook goed om even te zien hoe dat werkt en waarom dat soms ook niet werkt, omdat je dus misschien de gegevens bij de contacten niet goed hebt staan. Dus dat wil ik even laten zien, om te laten zien ook hoe je dat zelf eventueel kunt wijzigen. Ik heb in dit geval een factuur ontvangen, waar dus op dit moment nog geen contact aan geselecteerd is. Dat had al gekund als ik hem goed had ingesteld. Nou, in dit geval is het een factuur van Voice. Moneybird heeft er ook automatisch een suggestie bij gevonden, maar ik heb in dit geval al een contact met Voice erin staan. Maar die heeft hij dus niet gedetecteerd. Dus ik ga hem voor het nu eerst eventjes opslaan, deze factuur. En dan ga ik even kijken bij het contact, bij contacten, ga ik even op zoek naar Voice. En even kijken wat we hierbij opgeslagen hebben. Nou, dan zien we dat hij redelijk leeg is. We hebben eigenlijk alleen een bedrijfsnaam. Nou, om te beginnen ga ik dan nu eventjes de gegevens van Voice aanvullen. Zodat we ook een KVK-nummer hebben en een adresgegevens hebben. Dus dat is om te beginnen al heel nuttig. Je kunt daar eventueel ook bijvoorbeeld een e-mailadres op bijzetten waar die factuur altijd vandaan komt. Dus alle informatie die je hebt, als je ze toevoegt, zorgt ervoor dat we het beter kunnen detecteren. Nou, als er nu een nieuwe factuur binnenkomt van Voice, dan zie je dat het contact automatisch geselecteerd is. En dat komt in dit geval dus omdat het KVK-nummer ook op de factuur van Voice staat, zoals het hoort. En daarmee heb je dus zowel het contact geselecteerd, maar ook de omschrijving en de categorie, et cetera, is allemaal nu automatisch overgenomen, omdat we dat contact kunnen selecteren. Dus dat is een tip. Die contacten in jouw contactboek, zorg ervoor dat als je ze niet helemaal volledig hebt, loop ze even na. Zeker voor leveranciers waar je vaak facturen van krijgt.
Moneybird kan die leverancier automatisch voor je selecteren als we weten welke leverancier het is. En vaak is het een kwestie van even in de KVK-databank zoeken naar de bedrijfsnaam, KVK-nummer erbij zetten, misschien een e-mailadres opslaan. En we kunnen voor de rest van het jaar weer zorgen dat het automatisch geselecteerd is. En dat je dus ook dan automatisch de goede suggesties krijgt om die factuur heel snel in te boeken. De vragen daarover zijn bijvoorbeeld van Emile, die vraagt, moet ik van elk contact dat KVK-nummer hebben? Van bijvoorbeeld tankbonnetjes heb ik dat bijvoorbeeld niet altijd. Nee, dit klopt. Dit is vooral heel nuttig voor inkoopfacturen, waar je echt een contact hebt en waar ook een KVK-nummer, een BTW-nummer, et cetera, op staat. Ik heb bijvoorbeeld zelf voor tankbonnetjes heb ik ervoor gekozen om één contact tanken algemeen aan te maken. Omdat er zoveel tankstations zijn waar je lang niet altijd een contact los van wil aanmaken. En die selecteer ik dus voor bonnetjes. Dus dan werkt dit trucje niet helemaal. Dan kan Moneybird dat niet zelf selecteren. Gelukkig is de lijst in dat geval een stuk korter waar je het kunt selecteren. En gaat het dan nog steeds redelijk snel. Ja, ik wil nog even een disclaimer doen. Ik ga even iets dichter bij elkaar. Even een disclaimer over die tankbonnetjes. Niet elke ondernemer mag zomaar de tankbonnetjes opvoeren. Ik moet bijvoorbeeld mijn kilometers registreren. Dus die 19 cent. Voordat je dat doet, kijk even of dat überhaupt wel mag. Ja, dat is inderdaad goed om te bekijken. En Ton die vraagt nog of het ook mogelijk is om een kostensoort en categorie standaard te vullen. Die vullen wij automatisch op basis van het contact wat we selecteren. Dus als we zien dat het contact altijd een bepaalde categorie, voordat het contact altijd een categorie gebruikt is, dan zullen we zodra we dat contact detecteren ook die categorie op de factuurregels als standaard instellen. Je kunt dat natuurlijk wel wijzigen als je wilt, maar we geven in ieder geval wel die suggestie zodat je daar dat snel kunt bevestigen en verder kunt. Oké, dat waren de vragen over de contactdetectie. Het kan dus ook handig zijn om even te kijken, als je dus ziet dat er een verkeerd contact gekoppeld is, om even dat contact te openen, wat bijvoorbeeld nog wel eens misgaat. En we proberen dat te voorkomen, maar heel soms wil bijvoorbeeld je eigen e-mailadres wel bij een contact komen te staan. En alle e-mails die je dan doorstuurt vanaf je eigen e-mailadres, die komen dan op dat contact te staan. Dat is nog wel eens iets wat we wel zien gebeuren. Dan lijkt het alsof Moneybird heel iets vreemds doet. Maar als wij daar een e-mailadres zien staan wat van jou is, dan gaat het dus wel eens mis. Dus mocht je dat zien, tip om dat te verbeteren. Dan een volgende automatisering die ik heb, dat is dan tip nummer 8. Dat gaat over banktransacties. Die banktransacties die zijn een belangrijk onderdeel van je boekhouding. En idealiter zorg je ervoor dat je een goede bankkoppeling hebt met je bankrekening. Zodat Moneybird in ieder geval elke nacht, soms sneller, de banktransacties van je bank binnenkrijgt. Die worden dan in je applicatie opgeslagen. En Moneybird zal dan, zodra we ze binnenkrijgen, gelijk gaan kijken of wij die banktransacties ook kunnen koppelen aan iets in je boekhouding. Dat kan een verkoopfactuur zijn bijvoorbeeld op basis van een factuurnummer. Het kan een inkoopfactuur zijn op basis van een factuurnummer. In sommige gevallen gaat het ook om categorieën, zoals betaalde BTW kunnen wij detecteren aan de hand van het betalingskenmerk van de Belastingdienst. En we hebben daar heel veel regels voor om maar te zorgen dat je zo snel mogelijk, omdat we zoveel mogelijk van die categorieën en facturen kunnen koppelen. En in heel veel gevallen lukt dat voor ongeveer 80% van je transacties. Of hebben we in ieder geval een goede suggestie voor je klaarstaan. Nou kan het zijn dat je in bepaalde gevallen heel vaak terugkerende overboekingen hebt die we vanuit Moneybird niet kunnen automatiseren omdat ze heel specifiek voor je bedrijf zijn, maar die je wel kunt automatiseren als je weet hoe de context is. Dus dat is iets wat interessant is om te automatiseren, zodat je daar dus ook geen omkijken meer naar hebt. Ik zal eens even laten zien hoe je dat doet. In dit geval hebben wij een afschrijving van een verzekeraar die langskomt. Wij kennen natuurlijk niet alle verzekeraars in Nederland, dus dit is niet één die wij van tevoren voor je kunnen automatiseren. Het is wel één die maandelijks terugkomt en je zult waarschijnlijk zien dat het altijd van hetzelfde IBAN-nummer is, dat er misschien een omschrijving in staat. In dat geval kun je via de instellingen kun je naar bank gaan en onder bank heb je de mogelijkheid om boekingsregels in te stellen. Dus daar maken we een nieuwe boekingsregel aan. Nou, in dit geval, omdat het een verzekering is, mogen we die rechtstreeks koppelen. Er zit geen BTW in, dus die kunnen we rechtstreeks aan verzekeringen algemeen koppelen. En vervolgens kan ik aangeven, als het de dag gelijk is aan min 50 euro, dus een afschrijving is, en de tegenrekening is gelijk aan die IBAN die we net zagen, die IBAN van die verzekeraar, dan wil ik dat die automatisch gekoppeld wordt aan die categorie. Nou, als ik die vervolgens nu opsla,
dan zal die automatisch in het vervolg automatisch gekoppeld worden aan die categorie. Dus dat scheelt elke maand tijd aan handelingen om dat gekoppeld te krijgen. Dus dat is, hij zal uiteindelijk zal die automatisch verwerkt moeten worden, maar dat kan soms even duren als je de regel net aanmaakt. Dan moeten we natuurlijk even al je openstaande transacties langslopen. Dus ik denk dat dat in dit geval net iets te lang duurt om dat te laten zien. Dus dat, dat laat ik niet zien. Dus dat, dat zijn de boekingsregels. Daar kun je er veel van aanmaken, zoveel je wilt, op basis van wat je tegenkomt. Ik heb ze zelf dus inderdaad ook staan voor verzekeringen bijvoorbeeld, voor aflossingen van leningen soms of andere zaken. Maar het, ja, het zorgt ervoor dat je in ieder geval de dingen die jij herkent en die vaak terugkomen, dat je die kunt boeken. En we zullen ook suggesties geven, terwijl je bezig bent in je boekhouding, zullen we suggesties geven als je een paar keer op dezelfde manier iets wegboekt en we zien dat het van dezelfde IBAN komt en hetzelfde bedrag is, dan zullen we automatisch een suggestie geven van hey, denk er eens aan, je kunt er een boekingsregel voor maken om dit in het voortaan te, om dit vervolg te automatiseren. Dus dat zijn boekingsregels. Een beetje algemeen over de bank ook. Erik die vraagt, moet iedere transactie verantwoord zijn in je boekhouding? Ook als je bijvoorbeeld geld apart zet voor de BTW in een potje. Ja, het is wel belangrijk om elke transactie te verantwoorden. Maar in dit geval is het schuiven met geld, is er niet zo heel veel aan te verantwoorden eigenlijk. Wat je dan krijgt is eigenlijk iets wat kruisposten heet. Dus een overboeking naar een andere rekening, in dit geval jouw potje. Dat zijn kruisposten die tegen elkaar wegvallen in je boekhouding. Dus je geeft eigenlijk aan, het geld is elders heen gegaan en later komt dat geld weer terug en staat het op dat btw-potje. Dat is wel iets wat handig is om te verwerken, zodat je uiteindelijk wel kunt zien dat alles verantwoord is. Want als je natuurlijk een deel onverantwoord laat, dan kan het zijn dat je dingen over het hoofd ziet. Henk die vraagt, af en toe heb ik een verkeerd bedrag wat automatisch door jullie is bepaald. Hoe kan ik dat voorkomen of verbeteren? Deze vraag is wat multi-interpretabel, dus het zou kunnen zijn dat ik hem niet goed interpreteer. Stuur dan gerust ook even een mail met jouw scenario, zodat we daar even naar kunnen kijken. Ik kan me voorstellen dat dit speelt bij banktransacties. Als je een bedrag of een factuur koppelt aan zo'n banktransactie, dan zal Moneybird proberen die twee overeen te laten komen. Dat is heel makkelijk als er €50 bijgeschreven is en het is een factuur van €50, dan komen die bedragen overeen. Maar het zou kunnen zijn dat het bijvoorbeeld meerdere betalingen zijn of dat het bedrag net afwijkt. Dan willen we een suggestie doen, maar dan zou het kunnen zijn dat het net niet is wat bedoeld wordt. In dat geval kun je dat bedrag altijd wijzigen bij het koppelen. Kun je het op die manier dus corrigeren. Maar het is moeilijk om daar dus altijd een perfecte suggestie voor te geven naarmate de situatie complexer wordt, om het zo maar te zeggen. Menno die vraagt nog, de features met automatisch inscannen van facturen, banktransacties en zo zijn heel handig. Betreft wel gevoelige informatie. Hoe gaan jullie om met de informatie uit boekhouding en wordt de informatie daaruit gedeeld met derden? Ook op metaniveau, zeker anoniem. Nee, dat doen we zeker niet. De informatie die komt bij ons in de database te staan, dat is op allerlei manieren beveiligd om te zorgen dat het nooit lekt. Daar hebben we ook onze maatregelen voor genomen. Wij zijn afgelopen jaar ook ISO 27001 gecertificeerd. Dat is specifiek voor informatiebeveiliging. Dus we hebben alle maatregelen daarvoor genomen. Je kunt ook in ons privacy statement helemaal lezen wat wij met data doen. Maar de data in je boekhouding wordt op geen enkele manier met derden gedeeld. Behalve met de partijen natuurlijk die wij inzetten om Moneybird te leveren. Zoals bijvoorbeeld onze hosting provider, die heeft die data. Maar ook die heeft weer aan ons verklaard dat ze daar niks mee doen. Dus dat hebben we helemaal afgedicht. Maar verder delen wij dat nooit met anderen, ook niet op metaniveau of anonieme niveau. Dit is wat je zegt, gevoelige informatie en daar moeten we goed mee omgaan. En jullie betalen ons om dat te regelen. Wij hoeven niet geld te verdienen door die data met derden te verdelen. De boekingsregels vraagt Renske nog over, geldt zo'n maandelijkse koppeling als één handeling? Bijvoorbeeld een pakket van 12 handelingen slash koppelingen. Op het moment dat jij een banktransactie koppelt aan één of meer categorieën of facturen, dan is het verwerken van die ene banktransactie is een tik voor je abonnement, zeg maar. Dus inderdaad, als dit iets wat maandelijks terugkomt, een transactie die maandelijks terugkomt, zal dus ook maandelijks meetellen voor dat limiet. Even kijken.
Simone die vraagt nog, ik heb zojuist mijn rekening gekoppeld aan Moneybird en ik heb voor de koppeling al wat transacties gehad. Worden deze met terugwerkende kracht er automatisch ingezet? Nee, dat lukt helaas niet altijd. Hangt een beetje van de koppeling af, maar in veel gevallen niet. In dat geval kun je het beste vanuit je bank even een export maken van die transacties. En die kun je dan handmatig nog inlezen in je boekhouding om alles compleet te maken. Even kijken. Eén vraag nog die ik even eruit pak. En dan ga ik nog even mijn laatste twee tips doen. Want ik zie ondertussen dat het 8:30 is. Die boekingsregels, mag dat alleen gedaan worden voor verzekeringen? Of ook automatisch abonnementen zoals telefoonabonnementen? Bij zo'n telefoonabonnement zul je altijd een factuur ontvangen. Omdat daar BTW op staat. En heb je dus ook een inkoopfactuur ontvangen. Die heb je verwerkt. En op basis van die inkoopfactuur kunnen wij vervolgens vaak die transactie automatisch verwerken. Dus in dat geval zijn die boekingsregels niet nodig. Zou je wel een boekingsregel aanmaken en het koppelen aan telefoonkosten, dan mis je daarin BTW die ook meegenomen moet worden. Want vanuit de bank boeken wij nooit BTW op je BTW-aangifte. Dus als het gaat om andersoortige dingen waar wel BTW op zit, dus behalve verzekeringen en bijvoorbeeld aflossingen van leningen of bankkosten, rentekosten, dat soort dingen. Dat zijn allemaal dingen waar de BTW niet mee, daar zit geen BTW op. Dan moet je het echt even via inkoop doen, want anders wordt de BTW niet meegenomen. Nou, dan zal ik nog even mijn laatste twee tips. Dat zijn gelukkig wat kortere tips, daar heb ik ook geen video bij. Ik zal mijn laatste twee tips even doen en dan hebben we nog wel even tijd voor wat algemene vragen misschien. De elektronische BTW-aangifte, dat is een die ook dit jaar weer heel relevant is. Er zijn verschillende manieren om aangifte te doen. Het is altijd mogelijk om bij de Belastingdienst in te loggen en daar de bedragen over te nemen zoals die in Moneybird in de rapportage staan. Dat is voor ZZP'ers is dat nog steeds mogelijk door in te loggen via DigiD. Maar voor BV's en andere grotere bedrijven gaat dat via e-herkenning. En dat is dus iets waar je voor gaat betalen vanaf dit jaar. We hebben gelukkig een alternatief en dat is zowel voor eenmanszaken als voor grote bedrijven heel interessant. Je hebt de mogelijkheid om via ons een elektronische aangifte te doen. Wat er dan eigenlijk gebeurt is dat je alle bedragen die in Moneybird klaarstaan controleert. Dat je eventuele correcties ook meeneemt automatisch. En dat je vervolgens die bedragen, dat je er akkoord op geeft en dat wij die doorsturen voor jou naar de Belastingdienst. Dus dat zijn precies dezelfde bedragen die ook in je rapport staan en die je anders ook zou ingeven. Maar dat sturen we automatisch door, zodat de Belastingdienst die gelijk meeneemt. En mijn tip hier is ook, voor het doen van zo'n elektronische aangifte moeten wij een aantal gegevens van je verifiëren. Om even zeker te weten ook dat jij aangifte mag doen voor jouw bedrijf. Die verificaties, wacht daar niet te lang mee, want het kan soms wat tijd duren, wat tijd kosten om die verificaties te doen. Dus dat is iets om even in de gaten te houden. Dan ga ik als laatste toch even gelijk de jaarafsluiting doen. Dan pak ik zo de laatste vragen nog even hierover. De jaarafsluiting is iets wat speelt natuurlijk in deze periode ook. Goed om dat in de gaten te houden. Je kunt zonder problemen verder met je boekhouding in het nieuwe jaar, terwijl de oude bijvoorbeeld nog afgerond wordt. Heel vaak komen boekhouders en accountants pas ergens in maart, april toe aan het afronden van de boekhouding. Maar je kunt dus gewoon gerust verder gaan. Je kunt ook dingen in gaan regelen, zoals categorieën en projecten, zoals je die in het nieuwe jaar graag wil gebruiken. Het is ook belangrijk om de laatste BTW-aangifte natuurlijk te doen in januari. Let daarbij ook op dat je misschien nog privégebruik wilt toevoegen aan de aangifte. Dat is iets wat vaak in januari gebeurt. Dus dat is nog even iets waar ik je op wil wijzen. En wat handig is, in de komende tijd zul je waarschijnlijk ook jaaroverzichten gaan krijgen van bijvoorbeeld je bank of misschien van je salarisadministratie, overzicht van gewerkte uren. Dat is al die informatie heeft je boekhouder ook nodig om zijn jaarafsluiting te doen. En het kan handig zijn om, net zoals met inkoopfacturen en bonnetjes, om zodra je ze krijgt, ze gelijk in je boekhouding te zetten. Die kun je doorsturen op dezelfde manier als ik zei over inkoopfacturen. Maar je slaat ze in dat geval op als algemeen document. En dan staat die netjes in je boekhouding en kun je tegen je boekhouder zeggen, kijk maar in Moneybird, want daar onder algemene documenten staan ook alle dingen die je nodig hebt voor jaarafsluiting. Dat is een manier die ik al jaren gebruik voor mijn boekhouder, wat heel goed bevalt. En het zorgt er ook gewoon voor dat je daar veel minder zoekwerk aan hebt en de boekhouder veel sneller zijn werk kan doen. Dus dat is mijn laatste tip over de jaarafsluiting en over algemene documenten. Ondertussen zie ik een reeks vragen klaarstaan. Dus ik denk dat we nog even 5 minuutjes pakken voor wat vragen. Ja, en dan heb ik gelijk, Carlo en Richard hebben aan het begin, helemaal aan het begin van de sessie, een vraag gesteld. Ja. Maar ik kan niet zo ver terug met al die vragen. Dus als jullie alsnog antwoord willen op je vraag, zou ik hem eventjes
alsnog opnieuw stellen. Alsnog opnieuw stellen. Ja, je weet, ging over kilometers iets en die andere ging over een trimsalon. Ah, dat is te algemeen om antwoord op te geven. Dus als jullie nog een antwoord willen, dan behandelen ze graag. Ja. De eerste vraag die ik hier al klaar heb staan is van Harm. Heeft ABN inmiddels al een bankkoppeling met Moneybird? Ik gebruik nu Ponto. De ABN AMRO heeft niet een rechtstreekse koppeling met Moneybird. Die gaat er ook niet meer komen. Dat gaat nu allemaal via PSD2 en dat loopt in ons geval dus via Ponto. Dus dat is de enige manier om je ABN AMRO rekening rechtstreeks in Moneybird te krijgen. Jacqueline die vraagt nog of het mogelijk is om dubbele contacten te combineren. Ja, dat kan. Als je een van die twee contacten opent, dan heb je bij extra opties de mogelijkheid om de contacten samen te voegen. En dan kun je dus die twee contacten helemaal samenvoegen en worden ook alle documenten netjes aan hetzelfde contact gehangen. Dus dat is de manier om dat te regelen. Ad die vult mij nog correct aan. Als je die elektronische aangifte hebt gedaan van de BTW, dan moet je die nog wel zelf betalen. Dat is inderdaad een kanttekening die ik wel eens roep in mijn webinar over BTW-aangifte. Dat is inderdaad niet iets wat automatisch gaat. Niet door Moneybird, maar ook niet door de Belastingdienst via een automatisch incasso. Dus dat is wel goed om in de gaten te houden. Karen die vraagt over mijn opmerking over privégebruik nog. Dat heeft te maken bijvoorbeeld met als je een auto in de zaak hebt die je ook privé gebruikt, bijvoorbeeld met bijtelling, of een fiets in de zaak hebt die je ook privé gebruikt, dan betaal je daar enerzijds bijtelling over. En anderzijds moet je over het gedeelte van de BTW, wat jij ook voor privé gebruikt hebt, moet jij privégebruik noteren. Dus dat heeft niet zozeer te maken met dingen die je hebt privé, maar dat heeft meer te maken met de zakelijke kosten die je hebt, waar je ook privé gebruik van maakt. Dus dat is iets wat je, als je niet weet hoe dat precies berekend wordt en wat dat inhoudt, om dat misschien even met je boekhouder te controleren. Het kan schelen als je dit gelijk goed meeneemt, dat ze geen correctie meer hoeven te doen later. Sanne die vraagt nog, als je BTW via Moneybird doet, heb je daarna een bestand zoals wanneer je via de Belastingdienst aangifte doet? Dat is nodig voor de coronasteun als je die aanvraagt. Bewijs dat je, dat bewijs van je omzetbelasting, dat daaruit je omzet blijkt. Dat is een interessante situatie. Ik wist niet dat dat voor coronasteun nodig was. Dat PDF-document wat je van de Belastingdienst krijgt na een aangifte, dat is een bewijsstuk van dat je de aangifte gedaan hebt. Omdat de aangifte elektronisch gaat via Moneybird, hebben wij dat bewijsstuk, krijgen wij niet. Dat is deels digitaal geregeld, zeg maar dat is niet iets wat iemand kan lezen, zeg maar. Dus dat bewijs is er, maar dat is niet, dat heb je niet meer nodig voor de aangifte zelf. We hebben ondertussen wel een PDF gemaakt die je kunt downloaden bij een aangifte. Dat is dus niet een officiële PDF van de Belastingdienst, maar dat is wel een PDF waarin wij verklaren dat je die aangifte gedaan hebt met die omzetbelasting. Ik hoop dat ze dat accepteren. En als ze dat niet accepteren, dan weten ze helaas niet helemaal hoe het werkt, zeg maar. Want er zijn heel veel mensen die elektronisch aangifte doen, die dus niet zo'n PDF-bewijs krijgen. Dus dat is een beetje een lang antwoord, maar het bewijs is er dus wel. Er is een PDF, maar niet een officiële. Richard die heeft een vraag gesteld over de trimsalon nog. We zijn per januari gestart met onze trimsalon. Leuk, gefeliciteerd, nieuw bedrijf. Leuk. Eind december hebben we een brief gekregen van de KVK. En per 10 januari hebben we van de Belastingdienst een brief gekregen. We hebben nog geen omzet gehad in 2021, maar wel kosten gemaakt. Moeten we voor Q4 2021 BTW-aangifte doen? Yes. Dat kan. Je kunt daarvoor aangifte doen. Maar volgens mij mag je het ook meenemen. Want als je onder die suppletie zit, dus tot de 1000, ja. je mag het eigenlijk in dit kwartaal ook meenemen. Ja, dat klopt. En je mag correcties doen op een aangifte. Dus het betere antwoord is, de facturen die jij hebt, die je dus vorig jaar betaald hebt, voeg die toe aan Moneybird en zet die ook netjes op de datum waarop je die factuur ontvangen hebt, de factuurdatum. En ga aangifte doen voor dit kwartaal. Dan zal Moneybird automatisch zien dat er dus van vorige periode nog dingen openstaan en die dus meenemen. En dat noemen we dat van een correctie. En tot een bedrag van inderdaad 1000 euro uit mijn hoofd, kan je dat op die manier oplossen. Zo kun je dus ook later, mocht het bedrijf al enige tijd lopen, mocht je een bonnetje vergeten zijn van de vorige periode, je kunt hem altijd toevoegen. Moneybird zal automatisch hem meenemen in de volgende aangifte. En zolang je onder die 1000 euro blijft, wat in de meeste gevallen lukt, dan is dat verder geen probleem. En dan vindt de Belastingdienst dat ook prima. Maar ik kan me ook voorstellen dat je echt wel investeringen gemaakt hebt voor een trimsalon. Ik weet niet wat er al nodig is. Dan kun je gewoon over Q4 wel aangifte doen.
Dat zou kunnen, dat die open staat. Maar dat hangt er vanaf wanneer de startdatum is. Dit zijn typisch van die vragen. Wij zijn heel goed in software en we weten heel goed hoe we het in Moonbird gebouwd hebben. Het kan ook heel verstandig zijn om in dit geval even met een boekhouder akkoord te sluiten, wat handig is. Ik kan me ook voorstellen dat er situaties zijn dat het juist heel interessant is om in vorig jaar nog wel een aangifte te doen. Daarvoor ben ik niet boekhouder genoeg. Sterker nog, ik ben geen boekhouder. Ja. Dus ook via onze website kun je adviseurs vinden die Moneybird heel goed kennen. Maar anderzijds ook gewoon heel goed zijn in hun vak. Heel veel weten van boekhouden, van fiscale zaken zoals dit. En je daar heel snel een antwoord op kunnen geven wat handig is. Ja, even zoeken op statusaftrek ook en investeringen. Saskia vraagt nog, wat doe je met correcties boven de 1000 euro? Even op deze vraag weer. Dan moet je een suppletie indienen. Ook dat is behoorlijk technisch, maar als je op suppletie zoekt in een kennisbank, dan kom je er wel. Ja, dat is eigenlijk een losse aangifte met een hoog bedrag. Dus dat is een apart soort aangifte. Die detecteert Moneybird ook automatisch als blijkt dat het bedrag te hoog is. Nou, Lisbeth of Laurie deelt al een linkje voor. Vindt dat... Ik was het dit keer. Oh, jij was het? Ja. Jij was vragen aan het antwoorden, dus yeah. Dan doe ik wel even de andere dingen. Nice. Even kijken hoor. Ik zie nog best veel vragen. Even kijken of er nog een... Ik ga nu al zeggen, we kunnen niet alle vragen die nog komen nu nog... Nee, misschien dat Laurie en Lisbeth nog kunnen, maar ik heb hier zoveel vragen staan dat ik inderdaad al wel heel erg uit de tijd loop. Dus, de vraag nog, ik krijg vanuit Molly per dag uitbetaald. Kan ik deze transacties ook opsplitsen in Moneybird? Het is in dat geval handig om, je kunt meerdere facturen aan zo'n uitbetaling van Molly hangen. In onze nieuwere Molly koppeling is het ook mogelijk omdat het automatisch gaat. Dus dan kun je dat verder helemaal regelen. En wij gaan binnenkort iets lanceren wat dit ook een stuk eenvoudiger moet gaan maken. Dus ik zou dat ook zeker even op onze blog en productupdates in de gaten houden. Want we weten dat dit heel veel werk kan zijn en heel vervelend kan zijn als het allemaal net niet aansluit. Dus ik raad je aan om dat ook even in de gaten te houden vanuit ons. Renske die vraagt nog, geldt de belastingaangifte van Q4 als een handeling binnen mijn abonnement? Nee, de belastingaangifte die gelden niet als een handeling. Wij kijken enkel naar het verwerken van je banktransacties. En waarom doen we dat? Het aantal banktransacties geeft enigszins een beeld van hoe groot je bedrijf is. En we willen heel graag goedkoper zijn voor kleinere bedrijven. Zodat we ook daarin een goed alternatief kunnen bieden in de markt. Dus daarom kijken we dus naar het aantal transacties wat jij over je bankrekening verwerkt. Dus mocht je nou voor je aangifte transacties moeten verwerken, dan zou het kunnen zijn dat je een duurder abonnement nodig hebt. Maar als je die al verwerkt hebt en dat is allemaal binnen de limiet gegaan, dan is het doen van een aangifte zelf is niet iets waar we extra geld voor vragen. Even kijken. En dan heeft Lennart nog een vraag. Ik heb een eigen briefpapier voor facturen. Kan ik die 1-op-1 als schabloon overnemen in Moneybird? Er zijn veel dingen mogelijk, maar wij kunnen niet een Bird-document zelf inlezen. Moneybird draait helemaal op het web, dus we moeten we moeten het in een andere techniek vormgeven. Het is mogelijk om een logo mee te nemen, om een lettertype aan te passen. Je kunt zelfs, als je wat technischer bent, nog wat dingen met CSS regelen, nog wat kleuren aanpassen. Dus er is best veel mogelijk. Ik raad je aan daarvoor even te kijken naar de huisstijlen bij Moneybird en daar eventjes te gaan kijken wat de mogelijkheden zijn. Maar het 1-op-1 overnemen van iets wat je nu in een Bird hebt, dat is helaas niet mogelijk, omdat, wat ik zeg, de techniek is net iets anders. Nou, en daarmee zie ik geen nieuwe vragen meer binnenkomen die snel te behandelen zijn. En we zijn ook ondertussen al de 5 minuten voorbij die ik nog gaf aan vragen. Dus daarmee wil ik in ieder geval de live vragen afronden. En ik denk dat Lisbeth en Laurie ook wel aan het afronden zijn met vragen beantwoorden. Dus, tijd om de live sessie af te gaan ronden. We zijn iets uitgelopen, maar er kwamen veel vragen binnen. Dus dan nemen we graag even de tijd natuurlijk. Ik weet ook dat we lang niet iedereen een vraag hebben kunnen geven. Deze algemene sessies zijn vaak heel druk bezocht. Wat enerzijds heel leuk is, maar anderzijds ook jammer dat we niet iedereen persoonlijk te woord kunnen staan. Nogmaals, wat ik in het begin ook al zei, als je vragen hebt, we helpen je heel graag. Ons supportteam zit daar ook morgen weer voor klaar. Stuur een e-mail naar support@moneybird.com of vanuit je account rechtsonderin via het blauwe icoontje kun je ook snel een bericht sturen. We hebben een uitgebreide kennisbank. We hebben ook veel video's waar veel informatie op staat. Dus zoek ook die vooral op. Dan kun je helpen weer op die manier verder met je vragen. Ik wil nog even heel snel, Laurens die vraagt nog, die mist een sessie voor beginners. Wij zijn dus bezig met een kortere sessie, zo'n half uur voor beginners.
Als je daarvoor wil worden uitgenodigd, stuur even een mailtje naar support@moneybird.com. Zeg maar, hallo Loes, ik wil worden uitgenodigd voor die sessie. Dan nodig je even uit. Liesbeth en ik gaan die samen presenteren. Ja. En Marit vraagt dan, of Marit, sorry. Waar gaat de live sessie de volgende maand over? Die is er dus niet. Die wordt vervangen voor een wekelijkse live sessie. En we gaan nog wel speciale live sessies doen. Dus als je een keer een onderwerp hebt waarvan je zegt, nou, daar wil ik wel graag een live sessie over, laat ons ons weten. Ja. Profit First staat nog op de agenda. Offertes worden we net al een suggestie over. Dus je suggesties zijn meer dan welkom. Ja. We hebben het 2 jaar lang maandelijks gedaan. Maar we merkten dat mensen dan een maand lang wachten om vragen te stellen aan ons. Dus daarom willen we ze nu iets korter op elkaar doen. En gaan we dus een kortere sessie maandelijks doen. Ja, wekelijks zelfs. Ja. Wekelijks zelfs. En dat ga ik dus zelf ook niet meer doen. Dat gaan Loes en Liesbeth doen. Ja. Dus dat gaat wat veranderen. Ja, maar, we noemen het meegesleurd door Money Bird. Wauw. Nee? Ik vind hem wel leuk. Ja. Het is toch zo gebeurd met Money Bird? Wij waren meegesleurd met Money Bird. Oké, meegesleurd met Money Bird. De nieuwe live sessies van Loes en Liesbeth. De LNL. Die komen eraan. Dus de nieuwe onderwerpen komen daar ook. We zijn dat dus nog aan het opstarten. Maar dat zal straks ook allemaal op de website komen te staan. En ook binnen accounts proberen we altijd wel met de nieuwsbrief en met onze meldingen proberen we mensen er altijd op te wijzen wat we doen. Omdat we wel natuurlijk graag die informatie blijven delen. Dus, voordat dus de laatste maandelijkse live sessie in deze setting met de 10 tips. Ik hoop dat jullie het waardevol gevonden hebben. Wij vonden het heel veel leuk om het weer te geven. Ja. En dan wensen we jullie voor nu nog een hele fijne avond. Tot ziens.